wil niet meer 5 keer in de week vloggen. Wow, Bart. Ik mis alleen het zo. Alleen zonder muziek en zonder andere. Ik wil naar een festival. Hij was, ik gooi het eruit. Wat? Hé, hey, daar is papa weer. Hey. Heb je het niet gemist? Oeh, wat een licht. Oh, wat een pruilipje. Oh, wat een licht. Je bent ook net je vader, hè? Oh, lachen, je wil lachen. Hé. Hey. Hallo, een hele goede morgen. Het is vrijdag vandaag. Happy Friday. Jax die heeft een beetje een, ik denk een huidhongerdagje. Kennen jullie dat? Nou, dat hoorde ik laatst. Maar dat is dus gewoon, ja, lekker bij mama willen zitten. Hè? Nou, we gingen Jax' hoofdje even draaien. Want zijn hoofdje ligt helemaal plat. Hij krijgt een heel plat achterhoofdje. Dat vinden we helemaal niet leuk. Maar dan wil je meneer zijn hoofd draaien. En wat wordt hij dan? Ja. Wakker? Hebben wij hem gewoon wakker gemaakt? Dat is lullig, hè? Niet leuk. Nu speelt hij hier even mee. Want mama, die was de belastingaangifte aan het doen, ja. De BTW. De BTW is gedaan, maar moeten jullie mijn beeldscherm nou toch eens zien, joh? Kent er niet meer. Today is met leftovers op de bank. We hebben nog pasta van gisteren over. Want ja. Ik had pasta mee natuurlijk. Ja. En we hebben nog, gisteren hadden we HelloFresh en we hadden heel veel gemaakt, dus die hebben we ook over. En ja, die hebben we bij elkaar gedaan. Helemaal goed. Ja, normaal hou ik niet zo van op de bank eten, omdat ik eigenlijk niet zo goed op mijn schoot kan eten. Maar vandaag doen we het wel en dan doen we het even lekker uit een kommetje. Dan eet het wel makkelijk op de bank. Hallo, goedemorgen. Het is zaterdag vandaag. Any moment kan Maya komen, vriendinnetje van Yola. En dan gaan we strakjes gezellig naar Pluisje. Dat is een film. En daar hebben we kaartjes voor gekregen. Pluisje! Ja, heel leuk. En hebben we ook een soort knutselpakketje erbij gekregen. Dus dat gaat Yola ook nog even doen met Maya. Sorry, tante. Ik heb de keuken toch helemaal schoongemaakt gisteren. Dan ga je alles nu eruit halen. Ik zit er ook allemaal weer in. Weet je wat nou zo leuk zou zijn, hè? Nou. Als je een keer, als ik weg ben, ga opruimen en als ik dan terugkom, dat het een verrassing is. Wauw, dat zou vet zijn. Wow, in een perfecte wereld zou het echt heel vet zijn. Vogelhuisje staat al in elkaar. Ja. Tada! Ja, het ging zo. Nou, heel veel plezier vandaag. Thank you. Hey. Zo, en nu versieren. Wat gaan we doen? Hier heb je allemaal stickertjes en zo. En dit, hiermee kan je denk ik ook versieren. Hier kan je het lekker zacht maken van binnen. Een lesje. Wauw, wat leuk. En dit is de achterkant. Fantastisch. We zitten even in de nieuwe auto. Michael Jackson! Hou je vast, Maya? Ja! Yeah. Ja, vet hè? Nee, Omi mag het niet weten. Oh, wat? Hoe oud is zij ook weer, mama? Gok maar. Nee, wacht, hoeveel is het? Zeg maar. Ik weet het al ongeveer. Ik dacht iets 44? Nee, maar Bart zei iets van... In de 60 of zo, Bart zei hij. Nee, Bart zei iets van 85 of zo. Ja hoor, Bart is gek. We gaan het wel opzoeken. Iets in de 60. Cher. Hoe oud is Cher? Wie weet hoe oud Cher is? 65. God, daar zitten we dan. Zo staat zilveren kruisje bij, met raad en duif. Nou, nog een klein verslagje van de film. En hoe was hij? Goed. En leuk. Nee, nee, nee. Hij was, gooi het er eens uit. Wat? Gooi het er eens uit.
super leuk! En super schattig. Ja. Ja, dat vooral. Hij was echt super schattig. Ik moest de hele tijd aan Jax denken met dat grote hoofd. Ja. En hij maakte ook zo'n geluidjes slaap. Hij maakte heel veel geluidjes. Dat heeft Jax ook. Hij moest me echt denken aan Jack. Wow, hoe doet hij? Hoe kan dat? Hoe kan dat, hè, mij? Het eten van vandaag is deze HelloFresh die we nog hadden. Dus, there we go. Het is quinoa met feta uit de oven. Let's go. Very nice. En een hele goede tip is dus ook dat komijnenpoeder op feta smeren. Ja, je moet van komijn houden, maar wij houden ervan, hè joh. Echt super lekker. Echt een goede tip. Waar is de meis? Ik zou heel erg graag iets aan jullie willen vragen. Ik wil weer meer gaan uploaden. Maar ik wil niet, ik heb namelijk beloofd dat ik eigenlijk alleen vanwege zwangerschapsverlof minder ging uploaden. En nu is dat verlof zo'n beetje voorbij. Dus nu zou ik eigenlijk weer terug willen gaan naar 5 keer per week uploaden. Maar ik wil niet meer 5 keer in de week vloggen. Waarom niet? Omdat ik gewoon vind dat ik te weinig doe. Ik ben in huis heel veel. Ik ben met Jax bezig heel veel. We zijn juist goed bezig met rust en regelmaat om de dingen heen die ik allemaal natuurlijk wel doe. Dus ik merk gewoon dat dan het content, de video's, de vlogs ook heel erg hetzelfde worden. Dat hebben jullie niet zo heel erg gezien natuurlijk, omdat ik dus 1 keer of 3 keer per week vlogde. Dus dat waren altijd een paar dagen bij elkaar. En dat wil ik eigenlijk zo houden, want ik wil niet weer 1 dag vloggen en 1 dag uploaden, want dan is het gewoon echt veel te saai. Echt waar, serieus. Nee, dat willen jullie echt niet. En dat wil ik zelf ook niet, want dan ben ik elke dag veel te veel bezig met oh, ik moet iets doen voor de vlog. Oh, ik moet iets doen voor de vlog. En daar heb ik gewoon echt helemaal geen zin in. En dat is nu best wel oké in balans met de vlogs. Dus dat gaat gewoon hartstikke lekker. Maar die andere 2 dagen wil ik wel heel graag opvullen met iets anders. En daarbij moet dat wel iets zijn waar ik echt een goed gevoel over heb. Dus ik wil dat die video's een soort boodschap hebben. Waar jullie gewoon echt iets aan hebben. Dus mijn vraag aan jullie is nu of jullie met mij willen meedenken. En of jullie ideetjes hebben. Zouden jullie willen reageren en willen zeggen wat jullie graag zouden willen zien op mijn kanaal. Maar dan wel iets waar echt heel veel mensen iets aan hebben. Het is heel erg leuk en sommige dingen zijn ook leuk om naar te kijken, maar ik weet niet. Ik vind het gewoon leuk om iets meer mijn eigen, ja, soms zit ik ook dingen te bedenken dat ik denk van, oh, ik moet gewoon inhoud, ik moet gewoon kunnen denken samen met jullie, snap je? Reageer, please. Het wachten is op Bart en het is zaterdagavond en we hebben gewoon helemaal niks gepland of niks. We hebben gewoon 2 kinderen in huis, dus ja, we kunnen de deur niet uit. Wat ben je aan het doen? Het is zaterdagavond. Het is zaterdagavond. Ja, kom maar. Ga je toch geen administratie doen? Ik dacht, jij bent met Jax bezig. Die ligt toch in bed? Als iemand administratie moet doen, ben ik het wel met mijn boete. Nou, goede timing dan. Nee, geen zin in. Heb ik mooie ogen zo, in dit licht. Ja. Wow, Bart. Nee, ik heb net een stukje video opgenomen. Dus vandaar dat die lamp hier staat, die ronde lamp. Maar daar word je echt wel behoorlijk wat knapper van, hoor. Moet je kijken. Zonder lamp, vet gaar gezicht. Met lamp. Shine! Chocola. Chocola? Oh, een sneaker. Neem ik die wel. Die sneaker delen we. Huh? Die sneaker delen we. Is het zo? Ja, het is zo. Dat is vet zwaar op de maag, een hele sneaker voor jezelf.
Hallo, goedemorgen, zondag. Twinning is winning. Ah. Oh. Wat is on de planning voor today? Geen idee. Ik weet niet. Jola die gaat vandaag een dagje naar haar vader toe. Dus ik weet niet wat ze gaat doen. Maar ik hoop iets leuks, want het is super mooi weer. En ik ga editen. Een beetje het huis opruimen en schoonmaken. En niet al te veel leuks, hè? Want dat doen we natuurlijk als Jola er is. Leuk. Dat is echt zo. Hij gaat dan zo, hè? Dan ligt hij zo en dan. Er is airco hier. Zo lekker. Boodschappen doen met airco. Ik ga even iets kopen wat mijn dag helemaal goed gaat maken. Wow. Dat zag je. Oh, dat is wel heel lekker. Dat zien we ook, Bart. Wat heb jij allemaal? Ik hoop dat dit nog goed is als we terugkomen. Want dit is een heel stuk lopen. Oh ja. Oh jee. Ik heb gewoon echt geen zin in warm eten eigenlijk. Ik ga wel even een beetje een pasta saladetje maken of zo. Even zoiets eten. Hij ligt er zo lekker bij. Toch wel even goed dat we even zijn gaan wandelen. Oh ja, ik heb deze zonnebril op. Omdat... die gewoon in de gang lag. Niet dat je denkt van, oké, is dit je nieuwe look, Dies? Lach je niet uit, hè? Nou, jij bent het wel gewend dat ik zulke brillen draag. Precies. Ja. Alleen, nu is het al even geleden. Dat is namelijk meer iets voor op een festival. Ah, schat, het is lekker zomers. Ja. Dit is ook gewoon een soort festival. Met z'n tweeën. Ik mis het zo. Alleen zonder muziek en zonder andere. Ik wil naar een festival. Ja, schat. Met mijn kolf onder mijn arm. Ja, gewoon in een hoekje even afkolven. Hallo, dames en heren, ik ben de lievelingsknuffel van Jax. Op aanraden van een moeder van Turne. Kijken we... Casa del Papel. Dus die, ja. Of Casa de Papel. Huis van papier. Ik ben altijd zo van, ja, gaan we kijken. Dus. Ik ga het snel opzetten. Thank you for watching. See you later. Alligator. Abonneer. En je kent het. Bye! Rock that joint.